De buitenparlementaire politieke partij, DA91, die heeft er een schrijven gericht aan de voorzitter van het parlement, waarin zij dan ook vraagt dat vanwege het vonnis aan president Desi Bouterse de president dan toch wel eer aan zichzelf moet houden en moet bedanken, moet opstappen als president. Want het is vanwege onze verkiezingsstelsel in Suriname wordt de president gekozen in het parlement. Dus het is wederom het parlement die dan de president naar huis moet sturen. We spraken hierover met DA91 voorzitter Angelique Del Castillo en zij reageert als volgt. Maar dat denkt men niet in Oseer. Als we kijken naar de recentste kadermeeting, waar zelf is aangegeven dat ze gaan met alle zekerheid voor een derde termijn en dat Bouterse terugkomt als president. Ja, weet je, ik denk dat de mensen in Oseer in paniek zijn. Dat is één. Ze leven al een hele tijd in een wereld die niet de realiteit is van Suriname. Ze zijn buiten de realiteit en ze hadden nooit verwacht dat hetgeen was, het kwaad dat deze samenleving is aangedaan, dat er mensen zouden zijn die hun rug zouden rechten en dat duidelijk zouden aangeven. Ze hadden gerekend op de angst, want de angst in ons volk is wat hun in stand houdt. Zolang je bang bent voor iemand die je bedreigt, heeft hij macht. Maar het moment dat je opstaat en zegt, ik heb er schoon genoeg van, ik ben vrij en ik ben vrij te zijn wie ik wil en ik moet bescherming genieten, mijn rechten zijn belangrijk, dan zal je zien wat er gebeurt met die persoon. En zij proberen die angst erin te houden. Weet je, de mensen van Oseer, daarom zeg ik het ook, de mensen daar er wordt misbruik gemaakt van mensen hun armoede. Er worden een heleboel mensen daarheen gesleept voor een pakketje. Er worden mensen daarheen gesleept met de bedreiging dat als ze niet daar zijn, ze hun job kwijtraken. Toch? Dat is één deel. Een ander deel zijn de mensen die hun belangen beschermen. Die rijk worden van de armoede van deze samenleving. Die rijk worden van de vernietiging van deze samenleving. En dat is het enige wat ze aan elkaar bindt. En de persoon die ze daarbij helpt, is meneer Bouterse. Toch? Want hij is een leider met een vonnis nu ook nog op zijn naam voor moord. En dat betekent dat hij ze dankjewel verschuldigd is als ze voor hem opkomen. Ze kunnen hem chanteren. Dat is wat daar gebeurt. Zo worden zij rijk ten koste van deze samenleving. En het gedrag dat daar tentoongespreid wordt, hoort niet bij een politieke organisatie. Dat gedrag dat daar is, hoort bij een criminele organisatie. Een politieke organisatie die kan het erg vinden dat hun leider veroordeeld is. Sommigen kunnen zelf verrast zijn als ze van niets wisten, maar de feiten zijn daar. En dan buigen ze hun hoofd en dan verschonen ze hun organisatie. Zodat het een organisatie blijft die mee kan blijven doen in een goed Suriname. Maar zoals het daar gebeurt, is dat zeker niet het geval. En de wijze waarop er bedreigingen worden geuit naar de rechters, naar de rechtsstaat, naar de burger met gezond verstand, dat is onacceptabel. En ik zeg ook, we zijn een zeer verdraagzame maatschappij. Maar aan elk touw komt een eind. Wanneer mensen anderen beginnen op te roepen om de dood in te gaan voor een leider, dan grenst dat aan een terroristische organisatie. Want dat is precies wat we op televisie zien, bij CNN, etc. De Taliban. Ik heb daar ook onderzoek naar gedaan. Ik heb er een boek over geschreven. Dat is wat daar gebeurt. Toch? Dat is precies wat daar gebeurt. Dat mensen het idee wordt gewekt dat ze zich voor één persoon moeten opofferen. En dat bestaat niet. Een goede leider offert zich voor zijn land. Meneer Bouterse, wanneer hij een goede leider was, dan had hij nu afstand gedaan zonder dat wij hem hadden gevraagd. Dat hij gezegd, ik ben geen sta in de weg voor de ontwikkeling van dit land. Ik ga opzij, zodat u zich verder kan ontwikkelen. Maar dat doet hij niet. Hij vindt dat hij belangrijker is dan iedereen hier in dat land. Hij is belangrijker dan die moeders, dan die vaders, dan die kinderen. Toch?
En dan worden dit soort oproepen gedaan. En het feit dat het niet gecorrigeerd wordt. Want je kan iemand hebben die opstaat en een onverantwoorde uitspraak doet. Maar dan moet de leiding dat corrigeren. Want je zal een gek hebben die daar rondloopt en morgen op straat loopt en zichzelf opblaast of wat doet omdat hij een daad wil stellen voor zijn zogenaamde leider. Wie gaat voor zijn kinderen zorgen? Wat denk je, meneer Bouterse? Meneer Bouterse gaat niet voor zijn kinderen zorgen, want hij heeft niets gedaan voor deze mensen. Die moorden op 8 december. Heeft hij niet gepleegd om mensen eten te kunnen geven of om mensen te beschermen die gevaar liepen? Hij heeft het voor zichzelf gedaan. Alleen voor zichzelf en zijn matties om hem heen. En precies hetzelfde vandaag. Hij wil dat de mensen zich offeren voor hem. En dat hoort niet. Zodra een leider, iemand dat aan je zegt, moet je gauw uit zijn buurt gaan. Heel gauw wegrennen vandaar en nooit meer in zijn buurt gaan. Want het is een mislukkeling. Het is iemand die jou wil gebruiken voor zijn belangen. En die niets met jou te maken heeft. Die geen enkel gevoel voor jou heeft. En als jij morgen in gevaar bent en hem gaat zoeken, geeft hij niet thuis. U praat over een criminele en of terroristische organisatie. Maar op social media werd het heel mooi geschreven. Dit lijkt wel een secte. Ja, maar een secte, dus het grenst aan dat we denken aan Jim Jones. Toch? Jim Jones is een typisch voorbeeld. De organisatie was in Amerika verboden verklaard. Hij is gevlucht naar Guyana. En hij heeft daar de mensen allemaal blauwzuur laten drinken. Shankali, zoals we dat noemen. Hij niet. Hij niet. En dat is typisch. Dus dat is werkelijk zo. Met uitschakeling van je verstand. Wat deze mensen doen, ze willen dat je je verstand uitschakelt. En gewoon blindelings gelooft en doet wat zij zeggen. En dat is nooit gezond. Zodra iemand eist van je, dat je zonder je verstand te gebruiken, doet wat die persoon zegt, is die persoon bezig jou te vernietigen en misbruik van jou te maken. En dat is wat daar gebeurt. Daarom zeg ik, ze maken misbruik van de armoede. Want de mensen die daar gaan en een pakketje nodig hebben of 50 gulden of 500 gulden kregen om daar te zitten, die hebben geen brood morgen op de plank. En hun verstand zegt ze dat meneer Bouterse dat met ze doet, dat hij slecht beleid voert. Maar ze durven niet naar dat verstand te luisteren, want ze weten als ze dat durven zeggen, krijgen ze geen pakket morgen. En ze zien geen andere mogelijkheid om er doorheen te komen. Maar wat ze moeten weten, is dat dat pakket ze dagelijks van hun vrijheid berooft. En dat uiteindelijk daadwerkelijk, als meneer Bouterse nu zo ver gaat dat zijn volgelingen ze oproepen om de dood in te gaan voor hem, is dat wat ze willen? Of willen ze leven in een land waar er eerlijke leiders zijn, waar er gewerkt wordt aan eerlijke jobs voor hun, waar mensen met ze praten en kijken hoe ze kunnen helpen nu ze zwak zijn om er bovenop te komen, zodat ze niet afhankelijk hoeven te blijven. Dat is wat wij willen. Wij willen werken met mensen die het moeilijk hebben, dat ze een job vinden. Dat ze uiteindelijk met die job, misschien verdienen ze nog niet zoveel, maar gaandeweg gaan ze meer verdienen. Ze kunnen groeien, ze kunnen hun eigen huis bouwen, ze kunnen hun eigen eten kopen. En ze zijn niet afhankelijk van wat ik vind dat ze moeten eten. En als morgen de leider van het land iets verkeerd doet, zijn ze vrij om te zeggen, no maar asan dat no boom, mino wana asan dat die. Toch? Want laat me vragen, als een van deze mensen, je dochter komt thuis, je hebt niet veel geld, maar wat je wil is dat je dochter goed leeft. Ze komt thuis met een vriend, ze stelt hem aan je voor. En wanneer je navraag gaat doen, hoor je dat een man vonnis voor kiriman. Ga je je dochter sturen om met die man te trouwen? Nee. Je gaat zeggen, ja, we zoeken een trama, want ik ben een kiriman also. Dan kan je ook niet achter een kiriman lopen. Toch? We moeten dat van ons afschudden. We moeten beseffen dat het ons nergens brengt. Nergens en nergens brengt. En zodra mensen aan ons zeggen dat zij belangrijker zijn dan ons, dat wij voor hun belang ons moeten opofferen, gauw weggaan. Want een leider van een land moet zich offeren voor dat land. En wanneer je leiding geeft aan een land, dienstbaar leiderschap waarover praten, dat betekent dat jij jezelf kort op bijvoorbeeld tijd met je familie, kort op hoeveel mooie dingen je hebt, et cetera, omdat je kijkt naar wat je land nodig heeft. Toch? Daarvoor zet je in eerste plaats in. Dus zodra mensen dat gaan omkeren en je gaat zeggen, Jereno, voor mij belang jong kiris revi, dan zeg je, ik ben dol, maar niet gek. Ja? Hiermee doe ik geen zaak. Mijn leven
is mijn leven en daar beslis ik over en niemand beslist over mijn leven. En weet je, we moeten ook vasthouden. Bouterse heeft zichzelf benoemd als de politiek verantwoordelijke voor die moorden van Moiwana. Het doodschieten van zwangere vrouwen, doodschieten van kinderen. Er zijn, niet alleen hij heeft zich, er zijn internationale vonnissen, de OAS, dat we zeggen heel Latijns-Amerika heeft hem veroordeeld daarvoor. Toch? En zo iemand gaat aan jou zeggen dat hij jouw belang voor ogen heeft zolang jij je offert voor hem. Asa neem Wroko zo.